Ready. De miljoenen vliegen nu om me eren als het om 10 gaat. Van 50 naar 106 en weerom naar 50. En dat yield is alle van us. Mierskipsyield. Maar, zo vindt retrietcoach Jillert Anema. Het is peanuts. Het stelt helemaal niks voor. Macro-economisch stelt het niks voor, die bedragen. Het is vanzelfs maar goed je de route denken. 50 miljoen voor 1 ijsbaan en eens moet het er 12 worden voor 106. Want ik al wil de politiek zat het nou liek het voorlopig voor 1 baan gaan. Andere partijen houden nog altijd vast aan 2 banen. En laten we nou vanaf dat moment, vanaf volgende week, zeggen van oké, we stroepen maar snel de mouwen op. En we gaan nooit denken over de vraag of het toch net mogelijk is om met onvullend yield die ambitie van top en breedte maken te verbinden. Dus 2 banen. TIAF is topsport, daar je echt een topsporthal bij. Zijt Dedden van een consortium van Frieske bedrijven dat TIAF wil bouwen wil. Maar dan wel 2. En de kosten kunnen echt leger. Of we er heel goed naar zorgen en we kunnen die elementen broeken van de bestaande hal die goed binnen. Dat we dan maar elkaar een heel eind op bij komen. Dat we toch misschien komen we in het midden tussen die 50 en 100 miljoen. Maar het bleef Mierskipsyield. Dat ik in oorzaken stoppen worden kan, zo vindt de oppositie. Het is net reëel in een tijd waarin we al je bezinnetje met waar iedereen waarom het. Ik als provincie een hele hoop organisaties zezen met de krijgen en hulp meer. Maar wat er gebeurt, er komt een nijtie af. Het bedrijfsleven waard in eerste ik neemt als yieldzitter. Maar dat liep het een dreig verhaal. Het is een hele tour om dat geheel in 1 keer nou bij elkaar te krijgen. En dan de gemeente Jereveen. Die profiteert toch ik? We zitten op dit moment in een positie dat wij ons dat net veroorloven kunnen. En dan de KNSB. Kunnen die net mooi betellen dan? Dat is net reëel en het zal ik net gebeuren. Zou de KNVB ik net investeert in voetbalstadions? De economie van Friesland zo'n boost krijgen van het nije TIAF. Dat is ik yield, zo is de vaststanders. Als je nu gaat bouwen, heb je op de korte termijn heel veel werkgelegenheid. Mensen die banen hebben en waar werkgelegenheid is, mensen banen hebben, verdienen geld en die kunnen geld in de economie investeren. Maar hoe volle, dat blijft onduidelijk. En de grote vraag die dan opkomt is: kan het eens al je wel uit? Het zal nooit rendabel wezen. Dus als je hem dat willen, zeg ik maar zeggen, dat wordt het nooit. En wat nou als het net uit kan? Morgen beziek je we daar een antwoord op te krijgen.